Hallo, leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Het is vandaag een hele mooie dag om een beetje vast te leggen wat ik allemaal ga doen. We gaan eerst geld afstorten bij de ING Bank en daarna gaan we richting kantoor. Maar ik heb ook even zin om er tussenuit te gaan, om even iets te zien, te bekijken. Maar ik weet niet of dat het plan wordt. Hoe dan ook, ik ben vandaag op dag 2 van mijn water fast. Ik ben officieel nu, het is nu, zullen we kijken. De tijd op mijn horloge klopt van geen meter. 6:44. Nou ja, ergens rond de 36 uur ben ik al aan het vasten. En het gaat goed. Ik ben wel een beetje light-headed opgestaan. Ik ben daarna gaan douchen. En nu zit ik in mijn auto en ik voel wel een soort van waas. Maar ik probeer zoveel mogelijk te negeren waar ik mee bezig ben. Want uiteraard moet ik wel letten dat ik genoeg water drink. En daarom heb ik hier mijn spa. Dat is 750 milliliter. Bijna een liter dus. En dat sip ik rustig op. Over 2 uurtjes. Goed, ik ga richting de bank. We zijn er en we gaan lekker uitstappen. Ik zeg wel de bank, overigens heb ik mijn schijf niet gezet. Maar laten we hopen dat de parkeerders geen bekeuringen nu komen uitschrijven. Maar meestal staan ze hier op woensdag wanneer de markt hier in Rijgersbos, is. Dus vandaag geen probleem. Overigens is ons ING-kantoor hier in het winkelcentrum nog steeds weg. En die komt waarschijnlijk ook niet meer terug. Dus alle bankzaken die doen we eigenlijk bij de Primera. Of een of andere boekenwinkel, volgens mij de Primera. Daar hebben ze een automaat binnen. En daar kan je dus terecht. Ik moet wel zeggen, het winkelcentrum wordt wel steeds dying hier. Maar ja, wat kan je eraan doen? Ik kom eindelijk eens een keertje binnen terwijl er geen rij staat. Wauw. 1 wachtende voor ons. Nou, daar teken ik wel voor. Goed. Wij gaan. Dit moet je met erin stoppen dan. Huppa. Doorgaan. Niet alle biljetten zijn herkend. Nou, dat doet dus 1 keer in zoveel tijd. Nou, deze wordt niet herkend, dus die gaat terug in de zak. Die bewaren we even. Oké, afronden. Goed. Dat is gelukt. Dan kunnen we natuurlijk weer rekeningen gaan betalen. Want het is de tijd van de maand dat rekeningen betaald moeten worden. Helaas geen geld wat ik kan uitgeven aan wat ik ook maar wil. Maar het is echt voor een hele stapel rekeningen. Hi, boy. Ah, terug weer in de auto. Oh, jongen. Lekker terug weer in de auto. Met gierende banden weg van hier. Oh. Richting de studio. Ja!
niet bij de studio, maar we gaan heel even richting de action. Ik ben op zoek naar een speciaal kabeltje. Maar ik had eigenlijk naar mijn action moeten gaan bij de Holendrecht. Want ik ken deze action niet echt. En ik heb het idee dat het assortiment hier wat kleiner is. Van geslaagd. Ik heb een mooi etui gevonden, wat ik nodig had. En ik heb een heel mooi paddenbakkie. Het was ook in zwart verkrijgbaar, maar ik heb grijs gekozen. Ik ben in gesprek. En een audiokabel om een geluid te kunnen verlengen. Dus dat is mooi. Oh. Alsjeblieft. Zo, we zijn geslaagd. En nu lekker richting de studio. Broem, broem. Dus we zijn nu in de studio. Ik heb al de een en ander gedaan vandaag. Ik heb hier een mooi setje gebouwd. Maar dat zien jullie nog wel eens een keertje. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, zoals ik al verteld heb, of ga vertellen, is dat ik bezig ben met een water fast. En ik heb het er nu wel even zwaar mee. Dus ik ga wat anders doen. Ik heb net een videootje online gegooid. Dat gaat over de nieuwe film Suriname. Dat is op zich wel leuk. Dat er een nieuwe film gaat uitkomen die in Suriname is gemaakt. En het gaat over Suriname. Het is een leuke misdaadfilm. Dus die hebben we net geüpload. Die hebben we gedeeld. Dus ik denk dat voor nu even mijn werk wel hier even op zit. En ik moet wat gaan doen. Want ik zit nu hier binnen. Ik merk dat ik een beetje frisse lucht nodig heb. En even eruit moet gaan. Dus ik ben nu even alle schermen aan het afsluiten. Stop ik net even het beeld. En ja hoor, word ik gelijk gebeld door een van die rot telefonische verkopers. Nou, ik ben helemaal tekeer gegaan. Weet je, je staat in het bel maar niet register. Na elk telefoongesprek registreer ik me weer in het bel maar niet register. Ik sta er al jaren in. Maar alsnog bellen ze over je huidige energiecontract. Wat is het probleem met mijn contract? Ik heb geen probleem met mijn contract. Het loopt prima. Dus ik ga helemaal tekeer. Weet je wat ik altijd zeg? Luister dan. Voordat je verder gaat, ben ik je wettelijk verplicht te vertellen dat dit gesprek wordt opgenomen. Ha. En als je ook van ze af wil komen, maar ik gebruik dat niet omdat ik dat niet in het systeem wil hebben staan, is je staat onder bewindvoering. Nou, iemand die onder bewindvoering staat, dan mogen ze letterlijk geen A of B meer verder opzeggen en het gesprek netjes te beëindigen. Maar goed, ik zeg dat zelf nooit. Ik zeg altijd dat het gesprek wordt opgenomen om ze niet te verleiden brutaal aan de telefoon bij mij tekeer te gaan. Jongen, dan heb je echt fucking de verkeerde. Shit. Maar goed. Hey, eerder vandaag had ik een etui gekocht. Moet je kijken hoe mooi mijn spulletjes erbij staan. Kijk. Dan heb ik mijn geel driehoek. Mijn pennetjes, mijn kleurtjes. En hier in mijn tas heb ik mijn notitieschriften. Waar ik mijn producties in uitwerk. Dus dit is mooi. En ziet er goed en leuk uit. Want het is namelijk een van mijn lievelingskleuren, groen. Kijk, het is voor die telefoonverkopers waarom ik dit bord in mijn leven heb. Breed. Goed, we gaan richting de buitenkant van het kantoor. Oké, terwijl ik in de auto zit. Wauw. Komt een dikke vette hagel. Moet je kijken. Dikke vette hagel komt uit de hemel. Lieve hemel. Het wordt groen. De vloer is wit. Compleet wit. Dus luister, dit soort stormachtige dingetjes zijn kennelijk ook een feit hier in Nederland. De vloer is wit. Compleet wit. En verderop schijnt de zon. Is iets nieuws. Dus ik wil niet zeggen aan gebrek aan beter. Denk ik ga maar lekker een beetje vloggen vanuit de auto. Het regent. Het hagelt op mijn auto. Het klinkt zo romantisch. Ik sta letterlijk voor mijn huis. Mijn huis is vlak daar. Het is een beetje donker. Ja, het is logisch waar ik sta hier. Of ik zit hier. Dus, kota kwapchin tori even. Ik moet eerlijk zeggen, ik voel me zo los. Ik voel me zo, ja, ik voel me, dat dieet komt wel een beetje zwaar binnen. Dus
Ik kan mezelf een beetje geen houding geven, want mijn maag is constant aan het zeuren. En een beetje last van maagkrampen. Maar dat moet ik gewoon even negeren, want meestal dag 3 of dag 4 wordt het beter. Dus we moeten er even doorheen. Het is een gezond ding waar ik mee bezig ben. Als het me niet lukt, heb ik genoeg eten thuis hoor, om op te kunnen aanvallen. Dus dat is niet dat ik zielig ben, want ik heb niets om te eten. Milanyang, ik heb veel eten. Genoeg eten. Maar laat me vanuit deze auto eindigen met een positieve boodschap. Eigenlijk een wat meer aanmoedigende boodschap. Er zijn veel mensen zoals ik die het momenteel zwaar hebben. Die in een strijd zijn verwikkeld met zichzelf of misschien anderen om zich heen. Ik wil je zeggen dat er toch echt verlichting zal komen. Soms duurt het langer dan we helaas willen. Voordat we verlost worden van een bepaalde pijn in ons hart of een pijn in ons lichaam. Waar verlichting komt. En dat is de kracht van positief denken, vooruitdenken. Dat het de vracht waar je eigenlijk dagelijks mee zit, lichter maakt. Wanneer ik niet opsta met het idee van het gaat beter worden, met welke reden sta ik dan op? Want wat ik niet wil doen is opstaan na te hebben geslapen, om vervolgens de hele dag door mezelf te bevestigen hoe verschrikkelijk mijn situatie wel niet is, hoe zwaar ik het wel niet heb, dat mijn situatie uitzichtloos is. Nee, dat brengt geen zoden aan de dijk. Het gaat je nergens brengen, behalve dat het je systeem nog meer kapot maakt. En als je niet uitkijkt tot een punt dat er geen herstel meer mogelijk is. Dus ik ben wel een van die mensen die, weet je, positieve gedachtes de wereld uitblaast, het universum eerst instrooi. Met de hoop dat diezelfde positiviteit en die goede energie op een of andere manier of een of andere vorm maar terugkomt. Dus ik sta op met het idee, vandaag wordt een mooie dag. Ik sta op met het idee, vandaag wil ik iets betekenen voor mezelf, voor mijn medemens. Zo sta ik op. Neem niet weg dat de problemen er niet zijn. Maar hoe ga ik me blijven focussen op die problemen, terwijl ik me ook bezig kan houden om mezelf op te bouwen. Om mezelf kracht te geven. Om structuur aan te brengen aan de dag. Want dat al is heel erg belangrijk. Kijk, wij mensen hebben tijd om zitten na te denken hoe zielig, hoe zwaar we het wel niet hebben. Neem de tijdaspect weg, met andere woorden, je bent te druk. Soms merk je wel eens, ik heb de hele dag niet gedacht aan dit of dit. Of hoe makkelijk we soms iets vergeten. Het komt omdat we in beslag worden genomen met andere zaken. Dus wees vooral niet bezig met je zorgen. Wees bezig met zaken die je bezighouden. Die je actief houden. Die je geest en je lichaam upliften. In plaats dat het je naar beneden haalt in depressie, in somberheid. Het is heerlijk voor mij als ik op een dag, aan het einde van de dag heb na zitten denken. Dan denk ik, oh, oké, het was vandaag kennelijk een stukje beter. En wat ik doe, ik heb in mijn keuken een mooi bord. Dan vink ik af. Ik vink elke dag af. Ik beoordeel elke dag van 1 tot 10 met een cijfer. Al mijn taken en verantwoordelijkheden heb ik afgevinkt. En dan beoordeel ik het. Om over een langere periode terug te kunnen kijken. En kunnen zeggen van oké. Okay, nou week 2, week 3, week 4. Is eigenlijk niet zo slecht geweest. Op papier. Maar in feite, want zo heb ik het beoordeeld. Maar vaak blijft een bepaalde en vaak negatieve energie of een negatief ding of iets overschaduwt eigenlijk je ervaring. Dat ik op dagbasis nu mijn dag beoordeel en op weekbasis of over een maand terugkijk. Nou, als ik het een cijfer zou moeten geven. Ik noem maar wat. En je komt gemiddeld tot een 7 of een 8. Kill! Weet je hoe blij je mag zijn? Ja? Weet je hoe blij je mag zijn? Want als het een 4 of een 5 of een 2 of een 1 is,
Damn! Maar nogmaals, dit is de kracht die ik in mezelf naar boven probeer te halen. Want uiteraard is mijn fundering en mijn fundament goed stuk gemaakt. Door shit in het leven, ziekte en andere omstandigheden. Maar dit is de kracht die ik in mezelf naar boven haal. En dat is eigenlijk de gedachte die ik als laatste in deze vlog met jullie wil delen. Jij en ik moeten het doen voor onszelf. Dit was Find the Creator, dit was weer een vlog. Goeie vragen als je dit soort dingen leuk vindt om mijn kanaal te volgen. Dat kan je doen door te subscriben met het belletje aan. En op die manier krijg je altijd mijn nieuwste filmpjes en video's binnen. Ik hou van komedie, ik hou van humor, ik hou van actualiteit en ik hou van serieuze bullshit. Much love, Find the Creator. Bye bye!